Wie wordt de opvolger van Henri I? De zoektocht naar een Stadsprins 2015 is begonnen. Je kent uw kandidaten aandragen via het formulier wat in de ster komt te staan, via de site www.tempelers.nl of via onze secretaris-generaal Nico Kemperers. Heb je kandidaten waarvan je denkt dat ze de kandidaat zijn, vul dan dit formulier in. Kandidaten dienen een vrolijke uitstraling te hebben en een echte vastelavondsvierder te zien. Sociaal geëngageerd, bekend in het verenigingsleven, de Maastrichter geest in zich hebben, gewoon een echte Maastrichter jong zien. Na het inleveren van al deze kandidaten gaat de 3 gestieren op zoek en is iedereen in Maastricht benieuwd naar een benkelijk moment op zondag 18 januari 2015. Aangebroken, de démasqué van de groeten onbekende, vastelavond vierend volk van Maastricht, reurt uw trom en blaas uw dissen aan te toenen, want nu gaat het gebeuren!